Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Jon Sjoerd Galema, prominent CDA en Frieske voorzitter van werkjouwersorganisatie VNO-NCW. Sjoerd Galema komt in 1999 van het CDA in Provinciale Steden. 8 jaar later wordt de hardwaterveehouder deputaire. Zijn bijnaam wie de koning van Friesland. Het bedrijfsleven wie nooit viervoet. Zo wie er actief bij de Rabobank en na zijn politieke carrière bij Zuivelcoöperatie Friesland Campina. Sint-Wurg is Galema onder oren Friesk voorzitter van werkjouwersorganisatie VNO-NCW. Ja, welkom in het Politbureau, Sjoerd Galema. Eerst eventjes de noordelijke provincies, maar een stuk wat sterren in het noorden die hebben een brief gestuurd aan de informateur Edith Schippers over wat de economische wensken eigenlijk binnen voor wat het noorden onbelangt. Er komen termen voorbij als vergreening en dwarsemers en wettertechnologie, al die termen die het voorbij komen. Wat vind je op? Waar heeft het noordelijke bedrijfsleven eigenlijk vooral verlet van? Nou, ik denk dat het is een hele mooie tijd van het kabinet om weer wat rond te gaan om het bedrijfsleven. En yield is wetter? Er is meer yield. Dus trouwens, als je yield wat opbracht, is er ook werkjouwers en werknemers die, in die trades. Dus van wie is dat yield? Maar ik denk dat het een hele mooie tijd is voor wat lastenverlichting naar het bedrijfsleven daar. Maar ik een tijd om nieuwe initiatieven te nemen naar het bedrijfsleven daar. Op een aantal thema's. Bijvoorbeeld werd het gaat over energie, werd het gaat over duurzaamheid, werd het gaat over arbeidsparticipatie. Nou, in die zin is het geweldig mooi tijd. En dan specifiek voor het noorden, voor de noordelijke werkjouwers? Nou, het Noorden heeft zijn eigen agenda. En ik vind het heel goed dat het SNN die agenda nou bij de informateur Deloitte. En daar zit bijvoorbeeld op het thema duurzaamheid energie. Ja, er wordt een hele sterke link maken in die brief. Bijvoorbeeld met die aardbeving in Grijns. En ja, daar kun je dan, hoe zeg ik dat zeggen, als je negatief overwees en het kabinet doet niks. Maar het Noorden steekt in die brief de hoorn uit naar het kabinet. Van, wij willen laten dat wij hier voorop rennen willen in de transitie naar een hele duurzame energie en duurzame economie. En dat vind ik een geweldig initiatief. Die brief die het omschreven is, toch die colleges en ik toch de grote steden. Is dat voldoende om je baan naar te lopen, naar het noorden, naar Friesland? Ja, ik denk het wel. Dat er echt uitvierd wordt, dan krijgt het noorden meer smoel. Hè. Dus alle thema's waar wij goed in binnen, waar we al een track record in het verliezen in, die staan erin. En als het kabinet daar rond verhoudt en stimulering organiseert daarvoor, dan denk ik dat er echt hier een heel soort baan bij komen kunnen. En uiteindelijk is dat goed voor visuele. Ja, nou is Friesland natuurlijk MKB-provincie bij uitstek. Hè. De regenbonken van de Friese economie wordt het MKB wel neemt. Ja. Hoe krijg je dat nou weer goed op een rit? Wat kent het kabinet daar rondwaan? Nou, ik denk dat het begint met lastenverlichting. Dat is wel een hele belangrijke. En lasten, dat gaat net alleen hoe yield, maar dat gaat ook hoe bureaucratie, die er toch bij de oorheid is. Dus, minder regels? Ja, wij pleiten echt van minder oorheid, meer minskip, meer samenleving. Hè. En dat is ik meer rond voor het bedrijfsleven. Dus het bedrijfsleven, maar alles wat semi-overheid is, ik word helemaal klem in de regels. De ene controleur en het achter de oren controleur aan. Ja, daar moeten we van af willen. We moeten dus oorheid lietser maatje willen en efficiënter. En dat toch gewoon meer rond te gaan en ik meer vertrouwen aan de mensen. Ja, lastenverlichting is jou minder regels. Nou, jouw eigen sector, je bent boer, je bork ik in Rusland. Daar kan je het verschil wel niet zien dat Nederland wat trotslaan is in regels? Nou, dat is eigenlijk net te vergelijken. In Rusland is ik een heel soort bureaucratie, maar in Rusland zorg ik wat het socialisme kapot maken heeft. Er is te volle oerheid west. En dat toch is de minskipzin eigenlijk voortrekken. In Dwarp, wat wij dat bedrijf hebben, daar groeide de BM op het voetbalveld. En dat komt toen de communistische partij voortging. Toen weer er niemand meer, toen weer alle structuur, de rechtbanken qua structuur weer uit de minskip waaien. Dus ja, lid dat alsjeblieft bij de burgers. Lid een heel soort initiatief bij de burgers, wat trouwens in Friesland ook nog heel goed gaat. Friesland kan in die zin, denk ik, qua minskip een mooi voorbeeld wezen voor de rest van Nederland. En jou het vertrouwen aan de burgers en aan de bedrijven. Zeg maar om daar zelfs het voortouw in te nemen. De kant daarvan is dan wel weer de bescherming van werknemers. Als het gaat om het ontslaggerucht. Daar ben dus ik zaken dat je voor blij dat dat versoepelen wordt. Ja, want dat slaat Safir toch. Dat werkjouwers op dit moment wel werken en has geen verste meest meer door aan te nemen. Want dat juist bij die MKB is dat een van jouw 12, 13 werknemers ziek wordt, dan kun je er wel on kapot gaan. He, dan zit je als werkjouwer maar die last. Al breekt die persoon zijn voet op het voetbalveld, dan zit je als werkjouwer maar die last.
En dat moet gewoon soepeler. En als dat net soepeler wordt, dan winnen de uitzendkrachten. Ja, je hebt het nog een paar zaken neemt, lesterverlichting, ontslagrecht dat het soepeler worden moet. Op dit stuit, en dan komen we natuurlijk bij die kabinetsformatie, CDA, Jo-partij, maar VVD, D66 binnen in onderhandeling met GroenLinks. Ja. GroenLinks stiet er net zo soepel in als die andere partijen. Net als het gaat om lesterverlichting, net als het gaat om flexibele banen. Ja. Denk je dat er wel een oplossing komt dat GroenLinks toch mooi dan kent? Ja, ik hoop heel erg dat ze elkaar zieken in de zaken met ze marginaal sterker van werken. D66 heeft een geweldig thema als het gaat over Europa en een vrije merken. GroenLinks heeft geweldige thema's als het gaat over energietransitie, verdoorzaming. Kunnen we echt een slag in maatje. Wij met het beste van GroenLinks, met we matchen, maar toch een beetje het conservatisme, wat er in mijn eigen CDA nog wel wat zit en wat er in de VVD zit. En als het beste van al die partijen bij elkaar doen en als Edith Schippers dat kleer weer te krijgen, dan krijgen we een geweldige fjouwer hier voor de boel. Ja, het zou jou voor elkaar heel duidelijk hebben om een progressief kabinet in deze zin, maar GroenLinks erbij te formeren? Ja, ik vind het geweldig wat ze nou mee aan de gang zijn. Ik hoop echt dat dat lukken gaat. Het alternatief wat GroenLinks net mooi doet en dat de ChristenUnie voor in plak komt, hoeft ik net verkeerd te wezen. Dat kan ik heel productief wezen. Maar ik vind wel, ja, eigenlijk is ik een beetje zeggen, de progressieve kiezer het woon. En wij komen uit jaren van economische crisis. Dit is echt de stap dat we weten van, nou, het gaat weer beter. Het is alweer perspectief aan de horizon. Dus je liet die progressieve partijen nou hun ding maar doen. GroenLinks maar erbij eigenlijk. Ja, dat zou ik mooi vinden. Ja, wat ik wil zijn dat de ondernemers in Nederland, de landelijke VNO-NCW het zijn, dat die staan eigenlijk al klaar om op een groene basis te werken. Dwarsem te werken. Ja, ik door de stelling hastel aan dat de ondernemers in die zin op mijn heel plakken verder binnen dan de oorriet. Ja, ik in Friesland? Ja, ik in Friesland. Ja, Waar zul je dat dan? Dat zul je bijvoorbeeld aan dat alles rondom groene energie in Nederland maar heel matig georganiseerd is. Het stimuleringsbeleid van de oorriet, dat is heel matig georganiseerd. Als het vergelijkt met Duitsland en Denemarken, rennen we echt achter. En ik net oorzaak bij ondernemers dat ze maar dat thema aan de gang binnen. Iedereen het in de gaten. Net alleen nog om een legere stroomrekening te hebben, maar ik om zijn product gewoon klimaatneutraal te produceren. Iedereen het in de gaten dat hij daar slagen maar maatje met. En al die ondernemers die willen dat. Nou, zoals jij dat GroenLinks als vierde partij erbij komt, of dat het toch ChristenUnie wordt. Jouw eigen CDA, je bent natuurlijk, wat ik krijg, zei, een pomerant in het Friese CDA. Dat de Bumas is, nou rugs op schoot is. Dat wordt toch een heel soort critica's aan de linkervleugel van het CDA wel verwieten. Ik? Nee, ik heb in die zin helemaal. Toen ik hierheen weer dacht ik ging helemaal niemand net verwieten, maatje. Want ik vind eigenlijk dat het kabinet wat nou achter u leidt, dat u toch geweldig door de economische crisis geholpen heeft. En het perspectief wat er nou leidt, het heel lang net zo west. En de bedreigings die er binnen, die binnen ook net binnenlands bij ons. Want deze verkiezingen maak ik duidelijk dat Wilders en consorten, nou ja, het je net echt de ziekje hè. Vier zitten woon in het parlement. Ja, maar toch als dat op Europese schaal just, dan is, hoe zou ik dat zeggen, die polarisatie en dat verdelen en heers, wat toch een beetje in die partij zit, dat krijg je net echt, krijg je nooit meerderheid. Altijd een vlechteling die het Buurman toch wel een beetje is die opschoot richting Wilders om toch wat electoraal te winnen, wat kiezers te winnen. Ja, maar dat is een hele rare spanning die erin zit. En het is ik zo, dat ik mijn vlechteling moet je grenzen weten. Dus ik denk dat de stelling bijvoorbeeld van het CDA en ik bij de VVD van alleen nog mensen niet echt politiek vluchteling binnen of echt gevaren in eigen land, die vangen wij op. Zat het nou maar de Syriërs in Sargon. Ik denk dat dat goed is, want als het waar niet op zegt, dan wil elke Afrikaan je wel wennen, want het is hier gewoon, we hebben je welvaart in die zin ten top. De Friese economie zal baat hebben bij dat kabinet wat er maar GroenLinks komt, CCO. Die onderhandeling zit er dan nou binnen. Je hebt het zelf mooi maken in de provincie. Ja. Komen we haast nog maar een oplossing met geen blied mee is? Of zal dat wel afvallen, denk je wel? Nee, ik verwacht je echt dat ze een heel eind komen met elkaar. Als ze de sterke punten van elkaar, dat ze die zeg maar in een collegeakkoord weten te zitten, dan kan de hele gemeenschap heel blij mee worden. Maar er zit ik wel wat dingen in. Er zit bijvoorbeeld bij GroenLinks het punt van minder overheid. Dat is daar nog net echt wel drong. Nee. Dat vind ik wel heel gevaarlijk. Ja, we hebben natuurlijk al meer punten met GroenLinks en tegen de VVD en eigenlijk het CDA. Ik wil redelijk heeks op mijn kosten in. Dat mag nog heel wat opbrengen, wil ik het mij. Retse van der Honing, vorige week te gast, steerlid van GroenLinks, die zei van nou GroenLinks, ik heb er een beetje kans op, want ik denk dat het CDA het inhouden zal.
Ja, ik heb hem 6 jaar. Ik heb even nice jongen. En ik hoop net dat het zo is. Kabinetsformaties formeren is echt een kwestie van elkaar de hoorrekken. En van elkaar de kwaliteiten onderkennen. En tegelijk werd die kwaliteiten wat minder binnen. Nou, dan mag je misschien als politieke partij zeggen van, nou, dan laten we dat ministerie laten we gaan van een partij die toch betere ideeën heeft. Beter bij de win. Nou, Ja, we zullen zien hoe die win dan nog smaakt. Laten we eerst even zien naar de cartoon die Gerco van Beek hoe dit onderwerp maken heeft. Ja. Nou. Hier zijn de regels, daar zijn de kansen. Ja. Goed, Sjoerd Galema, hartelijk dank voor je komst naar het politbureau. En we hopen in het belang van dit programma en van Friesland dat je nog even een skofje blowen. Nou, fijn, dankjewel. Het politbureau is er takkenwieke werk. Bedankt voor het zien en graag ondaan.